Ik ben Maggie Maris. Ik heb heel veel meegemaakt en door hele diepe dalen gegaan. 7 jaar depressief geweest met superveel stempels. Uiteindelijk had ik de meeste niet. En ben ik er nu achter dat ik eigenlijk best wel heel leuk ben. Terwijl ik mijn hele leven heb gedacht dat ik eigenlijk heel stom was. Ja, ik heb eigenlijk mezelf helemaal nooit gekend. Ook zo raar. Dat kwam niet in me op om maar nou eens even te gaan bedenken wie ik was. Ja, we zitten hier omdat ik een bepaald pad ben ingeslagen. Ik ben me echt heel erg gaan verdiepen in wat is geluk en hoe doe je dat dan? En hoe val ik niet weer terug? En ik heb het altijd interessant gevonden. Wat gebeurt er nou allemaal in dat hoofd? Ja, en als we het over dat onderwerp hadden, dan merkte ik dat ik zo van binnen zo blij werd. Maar mijn way, ja, het is zo leuk. Weet je, mensen kennen zichzelf niet. En alleen dat pad al, om jezelf te ontdekken wie je bent, wat heb ik nodig, wat is er goed voor mij, wat staat me leuk, waar word ik blij van, welke kleuren. Ik heb mijn way ook bedacht, omdat ik zelf zoveel therapieën heb gevolgd. En eigenlijk achteraf, als ik nu iemand aan mij vraagt, wat is een goede manier van therapie? Ja, ik kan hem niet geven. Dit proces zoals ik er nu in zit, ja, ik vind het geweldig en ik ben klaar om mensen te helpen nu om dat ook te gaan ervaren en kijken of dat lukt. Ik doe even mijn bril op, dan kan ik het allemaal goed zien. Ja, stap 1 is eigenlijk dat je bent wie je denkt dat je bent. Dus als jij ervoor open staat en begrijpt dat je een growth mindset nodig hebt om dit te kunnen gaan doen. Want je mindset, growth mindset, dan geloof je dat je wel kan veranderen. En wel kunnen veranderen en niet kunnen veranderen, dat is een heel groot verschil. En als je daarin gelooft dat dat kan, dan heb je stap 1 al te pakken. Want alles in je hoofd, dat zijn gedachten en overtuigingen. En die overtuigingen, die denk je dat die waar zijn. En als je dat gaat geloven, dat je daar ook invloed op hebt, dat je die dus kan veranderen, dan kan je letterlijk jezelf herprogrammeren. En dan ga je op een hele andere manier naar de wereld kijken. Dat is stap 1. Is voor jezelf te gaan zorgen. Als je namelijk voor jezelf gaat zorgen, dan ga je indirect jezelf het waard vinden om voor te zorgen. Zoals ik mijn hele leven mezelf heb genegeerd. Weet je, mijn kinderen, iedereen had zijn jas aan, eten, alles hadden ze. Maar ik liep honger en koud, zonder jas, zonder mus, liep ik naar buiten. Nou, voor jezelf zorgen, dat is ook nee leren zeggen. Dus als iets niet gaat, dan zeg je nee. Dan zeg je nee, want ik moet nu even dit. Dus blijf bij je focus. Zoals ik nu al best lang met dit bezig ben, zeg ik tegen veel dingen, nee, ik ben bezig met dit, het is belangrijk voor mij. Want vroeger gaf je die aandacht aan een ander en nu geef je die aandacht aan jezelf. Nou, win. De volgende is dat je jezelf leert kennen. Wie je bent en waar je blij van wordt. Nou, jezelf leren kennen, dat is natuurlijk super lang, kan ik er heel lang over vertellen. Maar durf ik te zijn wie ik ben? Ben ik een pleaser? Oordeel ik naar anderen? Nou, allemaal dat. En je gaat blij worden lijst maken voor jezelf. Waar word ik blij van? In je huis, in je sport, met andere mensen, dingen doen. Die kan je ook zo groot maken als je wil. En dan ben je dus eigenlijk bezig met jezelf gelukkig te maken. Dus je bent aan het onderzoeken wie je bent. Je bent aan het onderzoeken wat heb ik nodig. Dat ga je ook geven aan jezelf. En aan de andere kant ben je ook nog eens een keer bezig met alleen maar dingen waar je blij van wordt. Ik ga alleen maar sporten doen waar ik blij van word. Ik ga alleen nog maar met mensen om waar ik blij van word. Hè? Al die mensen die je negatieve vibes geven. Niet doen. Positieve mensen om je heen. Zorgen dat ze je dingen gunnen. Helemaal geweldig. Nou, dat is dus nummer 3.
En dan de laatste is de mindset. Ja, en die is natuurlijk zo cool. Nou, het leven is te kort en de wereld ligt aan je voeten. Zo heb ik het ervaren en ik was toen al bijna 50, geloof ik. Dus je moet gewoon met volle teugen genieten. En dan is er weer hetzelfde. Je bent wat je denkt en je kan wat je denkt. Focus op je doel. Dus je gaat iets ontdekken bij jezelf. Je gaat kijken, wat wil ik nou in dit leven? Wat wil ik nou doen? Je gaat die persoon of die baan of iets waar je super blij van wordt. Iets waar jouw hart van open gaat. Wat je altijd al hebt willen doen. Dat ga je doen en dan ga je je focussen op je doel. En het enige wat je hoeft te doen is de hele tijd die focus erop te houden. Geloven in jezelf. Doorzetten. Zeg dat je het kan. En dan kan je het ook. En dan voed je dat gevoel van binnen waar je mee open gaat. En als je dat eenmaal gevoeld hebt, dan wil je daar naartoe blijven gaan. Want het is zo fijn. Nou, dat is je mind. En dan ben je eigenlijk jezelf letterlijk aan het programmeren. Alles wat negatief is, weg. Alles wat positief is, ga je naartoe. En ja, de vraag is alleen, wil je dit? Kan je dit? En durf je dit? Dat is de vraag. Dan ga ik nog één ding zeggen. Dat ik het zo leuk zou vinden als mensen, als ze op een gegeven moment erachter komen wie ze zijn. En dat ze dat durven uitdragen. Dus je loopt op straat en je gaat zijn wie je bent. Want ik heb heel lang, eigenlijk mijn hele leven op straat gelopen, niet wie ik was. Maar er was iemand anders. Ik weet niet wie het was. En nu loop ik op straat en dan ben ik het. Dus dare to be, durf jezelf te zijn. En wees niet bang wat een ander van je vindt op straat.